Deze keer bij mij aan tafel CDA-Kamerlid Pieter Omtzigt. Misschien wel het beste Kamerlid van Nederland. Pieter, welkom. We kennen elkaar een aantal jaren, eigenlijk via Twitter. Ja. Voor de eerste keer face-to-face. We maken ons allebei zorgen eigenlijk over democratie. We maken ons zorgen over de rol van de pers. En daar gaan we het vandaag over hebben. Wat zijn jouw belangrijkste zorgen? Mijn belangrijkste zorgen zijn dat het heel lastig is om controle uit te oefenen op de regering. Er zijn veel te veel stukken die vertrouwelijk of geheim blijven. En het lijkt dat we in Den Haag soms bezig zijn met een zoektocht in plaats van een discussie over de hoofdzaken. Twee, de teleurgang en ook de innige omhelzing waarin politici en journalisten elkaar hebben, maar dat we met z'n allen afdrijven naar de bijzaken. Dus dat we hele discussies hebben over, nou, noemen ze wat, de groene draak van de koning. Het gaat altijd over incidenten eigenlijk, hè? Ja, maar er is een aantal heel belangrijke vraagstukken dat op tafel ligt. Of het nou over integratie gaat, de toekomst van Europa, de eurozone die niet stabiel is. Dat zijn hele lastige, de toekomst van de zorgsector. Dat zijn hele lastige vraagstukken waar natuurlijk niet onmiddellijk van, nou ja, ik heb hier een oplossing voor je en morgen is alles oplost. Maar dat zijn de vraagstukken waarvoor je volgens mij eigenlijk als politiek bezig bent om dat langzaam de goede kant uit te krijgen. Je bent opgeleid als onderzoeker. Hè? Je bent onderzoeker geweest nadat je gepromoveerd bent econometrie, ja, als het goed heb. Ja. Italië gestudeerd, gepromoveerd. Ja. Wat dat betreft past jouw huidige rol als Kamerlid in de oppositie past je eigenlijk heel goed. Want die onderzoekende rol, volgens mij, daar voel je juist heel erg bij thuis. Ah, ik voel iets in jouw vraag waar ik het niet mee eens ben. Oké, vertel. En dat is dat regeringsfracties de eerste zijn die moeten controleren. En dat is nou precies wat er in Nederland niet gebeurt. Jij gaat er al vanuit dat het oppositie is die de regering controleert. Het is de hele Tweede Kamer. En het is van alle tijden dat die regeringsfracties misschien wat minder snel zeggen van, nou, zullen we vandaag een motie van wantrouwen doen? Mm-hmm. En dat zou ik ook niet doen als ik was. Trouwens, ik heb er in mijn hele leven maar eentje ingediend, dus ben er helemaal niet zo scheutig mee. Maar juist het ontbreken van de controle van de regeringsfracties, omdat men een heel lang regeerakkoord schrijft, of omdat men van tevoren al bepaald heeft dat een wetsvoorstel erdoor moet, is een groot gevaar voor de kwaliteit van wetgeving. Wat ik echt gênant van het laatste kabinet vond, was dat de PvdA en de VVD een wedstrijdje deden. Wie kan het eerst het regeerakkoord goedkeuren? Maar als je kijkt... Dat was dus... Binnen 2 uur had het hele regeerakkoord goedgekeurd. Pas toen de leden van de VVD het lazen, toen zagen ze dat er iets met die zorgpremies gebeurde en begon dan oproer. Maar dat hadden natuurlijk toch gewoon de Kamerleden. Daar zaten 41 Kamerleden te controleren. Die hadden toch moeten denken, is dit goed, is dit niet? Zullen we daar een dag voor nemen? Want ja, als we het uitvoeren en het deugt niet, dan hebben we wel een probleem. En als het 1 keer in een regeerakkoord staat, dan zijn regeringsfracties met de handen gebonden en gaan ze ook dingen uitvoeren waar ze eigenlijk zelf niet in geloven. Maar je zit sinds 2003 in de Tweede Kamer, dat is nu 13 jaar. Altijd voor het CDA. Ja. Vaak meegemaakt, vele jaar meegemaakt dat CDA ook in de regering zat. Daarna CDA een oppositiepartij geworden. En dat heeft natuurlijk voor het CDA toch een hele grote verandering gegeven. En ook in jouw rol. Ja, de rol is anders. De rol is natuurlijk een stuk vrijer. Je kunt vrijer controleren. Je kunt ook meer in de openbaarheid controleren. Soms moet je de openbaarheid en de pers opzoeken om informatie te krijgen. Terwijl je soms als regeringspartij wat makkelijker ook tegen de minister kunt zeggen, nou, ze doen het echt niet. Maar laat ik het zo zeggen. De tijd dat ik... De eerste paar jaar waren best lastig in de Tweede Kamer. Het Kamerlidmaatschap is een vak en dat is niet iets wat je binnen een half jaar leert of zo. Dat heeft me echt een paar jaar gekost. Maar daarna, hoeveel jaar ben je daarmee bezig geweest? Ik kwam echt totaal op het verkeerde moment binnen. Waardoor? Waarom? Waarom? Omdat wij hadden toen... Wij gingen in de verkiezing van 2002 had het CDA 43 Kamerleden en daarna 44 Kamerleden. Toen kwam ik niet bij de formatie. Toen kwam ik pas na de formatie in. Omdat dus, er Kamerleden minister werden, was er ruimte voor jou gekomen. Ja,
En toen, omdat er nog eentje extra staatssecretaris geworden was, kwamen er dus nu twee nieuwe Kamerleden in. Bij een fractie die net anderhalf jaar bestond en netjes alle posten verdeeld had. Dus dat was niet de ideale omstandigheid om een mooie beginportefeuille te krijgen, zullen we maar zeggen. Het duurde een aantal jaren. Maar op een gegeven moment weet je ook vanuit de coalitie te controleren wat je regering doet. En ik heb dat probleem bij de operatie Walvis toen, waarbij UWV en Belastingdiensten met z'n tweeën een puinhoop van maakten, boven tafel gekregen. En ben toen al begonnen met stop nu met het akkoord gaan met pensioenwetgeving vanuit de Europese Unie. Spreek een veto uit. En ook toen al was het in de fractie, zegt de minister ontraden, het zal omzicht zijn. Nou, zolang het niet ten stelligste ontraden is, gaan we wel verder. Je moet gewoon het lef hebben om je eigen regering te controleren. Worden ze alleen maar beter van. Maar was jij een van de weinigen toen in de fractie die ook erg kritisch was, zeg maar, op de eigen partij? Ik spaarde niet altijd mijn eigen bewindspersonen als daar een probleem was. En het is mijn... Was je een van de weinigen binnen de fractie die... Nee, de fractieleden zijn dat dan wel, maar er zit dan een heel strak regime omheen en... In zo'n coalitie zitten allerlei mechanismes om ervoor te zorgen dat je vooral heel erg lief bent voor elkaar. Terwijl mijn ideaal altijd is van, we zitten hier in het landsbelang. Dat is zowel de oppositie als de coalitie. Daarom zeg ik ook het indienen van 25 moties van wantrouwen, wat sommige partijen doen tijdens een regeerperiode. Ja, sorry hoor, dan lijkt je een beetje op Donald Trump, die in elke televisieuitzending die deed you're fired tegen iemand wilde roepen. Zo werkt het niet. Maar er is dus iets, die controle dien je uit te voeren. Maar merkte je binnen de partij dat ze probeerden om je in het gareel te krijgen, of het gareel te houden, in de eerste beginjaren? In de eerste beginjaren was dat ook gewoon nodig, want ik wist totaal niet... Ik was, behalve dan dat ik in die onhandige positie binnenkwam, had ik natuurlijk daar bovenop ook nog een keer het nadeel dat ik nooit ergens een gemeenteraadslid of een statenlid... Ik moest het vak echt leren. Dus als je vraagt, moesten ze me toen een beetje coachen? Dus antwoord ja, maar dat had ook gewoon de reden met mijn achtergrond. Dat onderzoeken, dat lukte wel, want dat had ik jaren gedaan. Het politiek als vak, weten waar de informatie vandaan komt, op welk moment moet je het controleren, wat je moet lezen, dat moest ik gewoon leren. Later werd je beloond voor je goede werk, doordat je niet... op een verkiesbare plaats werd gezet. Je werd zelfs volgens mij helemaal niet op de kieslijst. Helemaal niet op de lijst, nee. Welk jaar spreken we dan over? 2012. Dat moet een schok voor je zijn geweest. Dat was geen leuke ervaring. Ik heb de telefoon niet lang vastgehouden. Hoe kreeg je dat te horen? Wie belde je? Dan belt een van de leden van het partijbestuur en die vertelt waar je staat. En wat was de argumentatie? Dat jij niet op de lijst zou komen te staan? Maar... Argumentatie doet er niet zoveel toe. Maar die heb je wel gevraagd. Ja, maar ik ga niet alle gesprekken citeren wat er toen gewisseld is. Maar ze vonden je lastig? Nou, er speelden toen een paar dingen. Het CDA moest haar lijst opschonen. Er zaten toen 21 mensen in de Kamer en er waren 10 bewindspersonen. Er waren 31 mensen die wilden allemaal doorgaan. En in de peilingen stonden tussen de 10 en 15. En ze wilden een aantal nieuwe mensen. Dus er is toen behoorlijk rigoureus afscheid genomen van mensen. Mm-hmm. Ik kan me ook niet herinneren dat... Maar goed, jij was een goed Kamerlid. Ja, ook van toen de 10 zittende bewindspersonen zijn er 0 op de lijst teruggekomen. Mm-hmm. 0. Ja. Dus dat heb ik nog nooit in mijn politieke carrière gezien. Er is toen op zeer duidelijke wijze is de lijst toen opgeschoond. Nou, daar was ik het niet mee eens. En... een van de vragen was toen nog van, ja, wil je zelf zeggen dat je geen kandidaat bent? Ik zei, nee. Ik heb altijd gezegd dat ik kandidaat wilde zijn, dus ik blijf het. En als dat betekent dat ik het niet word, dan word ik het niet. Dat is ook... Kijk, en stond voor jou meteen al vast dat je dan op voorkeur stemmen zou kunnen proberen in de Kamer te komen? Het duurde in een paar milliseconden later. Ik ken de procedures. Ja. Ik ken de procedures, maar dat betekent A, dat ik steun van mijn echtgenoten moet hebben. Gewoon thuis van, gaan we dit doen of gaan we het niet doen? Gaan we het gevecht aan? Ja. Twee, ik moet steun hebben van een behoorlijk aantal afdelingen. Ik ga het niet met 4 afdelingen doen als een soort... ik wil echt weten dat ze me willen. Ja. En als dat niet zo geen is, ja, dan... Nee, daar hebben we er genoeg van, zullen we maar zeggen. Ja.
En nou, zo gezegd, zo gedaan. Hoeveel voorkeursstemmen kreeg je uiteindelijk? 36.750. En op dit moment sta jij op een vierde plek op de kieslijst voor het CDA. Ja. En dat is eigenlijk, daarmee heb je ongelooflijk gerevancheerd of zelfs wraak genomen. Nou kijk, ik vind als een leuk de woorden die je daarbij kiest. Want vergeet niet, ik vind gewoon dat de partij op dit moment een mooi besluit aan mij genomen heeft. En gewoon mij... Maar goed, ik voelde als een vorm van erkenning, dus ik ben daar ook helemaal tevreden mee. Kijk, als je maar in niemand kan meer om je heen. Wat je de afgelopen 4 jaar... Als je in Den Haag niet tegen een stootje kunt... Ik deel ze de hele dag uit, en het hele kabinet. Ja. En ik zou niet tegen een stootje kunnen. Ja. Dan zou ik toch echt daar niet geschikt zijn voor die functie. No hard feelings over de... Nee, als je hard feelings gaat hebben over dingen die 5, 6 jaar geleden gebeurd zijn en je gaat dat nadragen, dan ga je het van binnen helemaal, opvreten. Dat moet je dus echt niet voor jezelf willen. Maar in de politiek moet je gewoon soms verder. En nog een klein misverstand, wat je hier weer onder de tafel, weer een beetje onder ligt. Vertel. Dat misverstand is dat ik hier zou zitten voor de partijbestuursleden van het CDA. Waar ik als gekozen zit, is voor het Nederlandse volk. Artikel 50 van de grondwet. De Staten-generaal zijn de vertegenwoordiger van het hele Nederlandse volk. Niet eens alleen van de CDA-stemmers, mind you. Ja. En wat gebeurt er nou constant in Den Haag? In Den Haag zit iedereen te kijken naar hoe zorg je dat je in Den Haag erbij hoort. Bij de partijcarrière maakt. Of dat je vriendelijk bent met andere partijen of wat dan ook. Nee, ik zit daar omdat wij een staat hebben die honderden miljarden wegbelast bij mensen. Dat moet op een fatsoenlijke manier uitgegeven worden. Er zijn grote uitdagingen voor het land. En wij zijn te veel van Den Haag met onszelf bezig. Nou, dat jij een echte volksvertegenwoordiger bent en daar ook heel succesvol in bent, dat wordt breed gedragen. In 2014 was het volgens mij dat de parlementaire pers je uitriep tot Kamerlid van het jaar. Ik kom op Twitter regelmatig opmerkingen tegen van mensen die zeggen... het lijkt wel alsof Pieter Omtzigt enige Kamerlid is die actief is op heel veel gebieden. Waar is jouw succes door te verklaren de laatste jaren? Ik kreeg veel ruimte. Als je een kleine fractie bent, heb je als groot voordeel dat je heel veel dingen kunt gaan doen. Maar 13 Kamerleden voor het CDA nu in de Kamer? Ja, dat waren er ooit 41, dus 43, je hebt 44. Grote portefeuilles gekregen. Grote portefeuilles. Dus wat ik aan het begin gemist heb, is de afgelopen jaren heel fors goed gemaakt. Dus dat is één grote verandering. Mm-hmm. En je zit in oppositie, dus je kan ook heel je vrij... Kunt alles. Plus het mandaat dat je op voorkeursstemmen gekozen bent, dat heeft iedereen goed gezien. En omdat iedereen dat goed gezien heeft, betekent ook dat je wat vrije rol hebt en kunt zeggen... nee, ik vind het echt. Ik heb hier zoveel ervaring. En ik zie nu echt dat er een probleem is. Nou, een paar voorbeelden. Kleine scholen. Dit kabinet had het bizarre plan om de kleine scholentoeslag af te schaffen. En dat betekent dat kleine scholen in grote steden zouden sluiten. Nou, daar kun je nog iets van vinden. Als je 30 scholen hebt en diegene die maar 50 leerlingen heeft moet dicht. Nou, daar is wel wat voor te zeggen. Maar dat is een totaal andere werkelijkheid dan als op het platteland je een dorp van 600 inwoners hebt en je sluit de laatste school. Daarmee sluit je het hele dorp. Mm-hmm. Dus dat hele, iedereen heeft hier altijd over subsidies en wat dan ook. Maar waar raak je verbanden van mensen doordat ze domme maatregelen? Doordat ik op voorkeursstemmen gekozen was, duurde het geen uren voordat de eerste mensen zich bij me melden. Van, betekent dit nou dat? Jij communiceert heel direct, hè? Met heel veel kiezers, stemmers. Ja, maar ik zit er ook namens hun. Dus ik vind dat ook mijn plicht. Maar voel je door die enorme steun en dat grote aantal voorkeursstemmen... dat je in deze regeringsperiode, deze kabinetsperiode... helemaal jezelf hebt kunnen zijn en dat je daardoor zo succesvol bent? Ja, en wat je eerder zei, oppositie is wat dat betreft wat makkelijker... omdat je net even wat minder ketens om hebt met afspraken die gemaakt zijn. Dat maakt het ook gewoon die vrije rol. En ik heb gewoon de jaren gehad om het vak goed te leren en goed te begrijpen. Dus eigenlijk alles komt samen? Alles komt samen. Je ervaring, de steun die je voelt, waardoor je vrij kan opereren. Belangrijke portefeuilles. Ja. Ik zei al eerder, je bent onderzoeker. Controleren, heb je al gezegd, is het kern van mijn werk. Waar dan toch die frustratie? Waar loop je tegenaan? De frustratie is vooral dat we in Nederland toe zijn gegaan naar een
systeem waarbij je probeert om informatie vooral niet aan de Kamer te geven. Of vooral verdekt aan de Kamer te geven. Of vooral met karrevrachten tegelijk als je nog iets te melden hebt. Maar je zorgt dat je in voetnoot 375 meldt. De bovenste steen moet onderblijven? Krijg je soms het gevoel? Dat gevoel heb ik bij staatssecretaris Wiebes en de reorganisatie van de Belastingdienst wel heel heftig gehad. Ik was een Kamerlid dat zei, hey, op basis van ervaring, er wordt hier 1 miljard extra uitgegeven voor een reorganisatie. Zullen we dit eens wat extra gaan volgen? We kunnen een groot project van maken, dat heet dan zo. En de hele Kamer, nee, we gaan eerst kijken, Pieter, hoe het gaat gebeuren. En als we gekeken hebben hoe het gaat gebeuren, dan kunnen we daarna altijd nog besluiten voor een groot project. En ik zei van, ja jongens, echt, besloten vergadering, open gevaren. Wanneer maak je de fouten bij een grote organisatie? Dat is aan het begin. Als je de verkeerde besluiten neemt, dan kun je daarna achter jezelf aanlopen. De Kamer besloot niet te doen. Vergeet niet, toen de staatssecretaris van CDA-huis daar zaten en er werd wat groots gedaan, toen heb ik er ook een groot project van gemaakt. Dus dit was helemaal geen afdeling van, oh, ik zit nu in de oppositie. Dit is de controlerende, essentiële taak. Toen ging het mis en toen heeft de staatssecretaris ons vanaf januari dat hij het wist. Dat was toen al een paar maanden duidelijk, want iedereen om hem wist het, maar hij wist op een of andere manier niet. Heeft hij tot en met september in een Kamerdebat, moest ik in 1 keer doorslaan van, je hebt 700 miljoen uitgegeven, laat eens even zien wat de interne documenten zijn waar hij toestemming voor kreeg. Hij had niet eens de interne toestemming om 700 miljoen uit te geven. Maar is het verbergen en het toedekken van bepaalde zaken niet van alle tijden en dat de partijen die de macht hebben, die proberen altijd het parlement wat dat betreft niet volledig te informeren op hele gevoelige portefeuilles. Is dit niet van alle tijden of het is van alle tijden dat het kabinet zegt, hey, ik heb een probleem, zal ik je precies vertellen wat misgaat? Ja. Nee, maar ik zie wel een trend. Ik ben bij dit kabinet en bij deze minister-president achterdochtig op het moment dat hij zegt, oeh, voor bepaald belang moeten bepaalde dingen niet openbaar gemaakt worden. Dat komt gewoon omdat ik een aantal zaken gezien heb. Ik heb het gezien bij MH17 George Maten. Die professor werd even door minister Art van der Steur even helemaal afgemaakt, omdat hij een college gegeven had waar hij wat dingen verteld had. Nou, kun je afvragen of dat verstandig was. Maar ja, normaal is het altijd van, maar wat speelde dan op de achtergrond? Wat was de werkelijke reden waarom er zo hard werd opgetreden tegen hem? Dat was het eerste echte grote Kamerdebat over de MH17. En dit kwam met wat als groot nieuws gebracht door door RTL de dag ervoor naar buiten. Het was een fijne afleidersmanoeuvre. Het was een ideale bliksemafleider voor de onmacht van de Nederlandse politiek om de daders van de MH17 te pakken te krijgen. Ja. En daar stond een enkele professor. We gaan het over een incident hebben. Ging het iedereen over een incident hebben. Ik zei nog in het debat, wat hier gebeurt kan niet. En iedereen dacht van, huh? Achteraf heb ik nog collega's gehad die zeiden van, ik dacht dat je altijd iemand afmaakt. Ze zei, helemaal niet. Deze man, daar wisten we helemaal niet van wat er gebeurd was. Het is een logische volgorde om, als je het niet weet, zet je hem even op non-actief. Ga je het uitzoeken, heb je het uitgezocht, bericht je en kijk je of de maatregelen nodig zijn of die gewoon weer terug kan in zijn werk. Dat is de normale gang van zaken. En aangezien deze man een hele grote staat van dienst had, leek me dat wel het minste. En wat er toen gebeurde is, er kwam een onderzoek. Dat onderzoek pleitte hem volledig vrij. Hij had de foto's die hij had laten zien, had hij gekregen op een SD-kaart van het team. En daarop stond voor educatieve doeleinden. Er waren meerdere presentaties geweest. De politie zelf hadden presentaties gegeven. Niet voor studenten, voor burgemeesters. Maar hij is gerehabiliteerd uiteindelijk. Nee, hij is niet zo gerehabiliteerd. Wat er gebeurd is in de Kamer heeft Van der Steur om de mantel uitgeveegd. 4 keer Kamervragen kreeg ik geen antwoord. Ik mocht het politieonderzoek niet zien, want er werden 20 excuses gebruikt. En uiteindelijk had ik per ongeluk in een van de eerdere Kamervragen gezegd, als het onderzoek klaar is, mag dan tenminste professor Maat het lezen en eruit citeren. Het antwoord was ja geweest. Toen hebben we ervoor gezorgd dat hij het kon lezen. Hij mocht het niet fotograferen, niet mee naar huis nemen. Dat was een bewijs van onschuld en hij was erop ontslagen. En hij kon het alleen met een potlood overpennen. Had hij dat niet gedaan, dan was hij nooit gerehabiliteerd. En waarom is dit zo erg? Deze zaak ging nergens over. Ik bedoel, een professor die een college geeft waarin hij een uitspraak doet. Nou, als minister van Justitie, verantwoordelijk voor iedereen met een TBS en iedereen die levenslang gestraft is, van de moordenaar van Volkert, van de moordenaar van Pim Fortuyn, tot grote asielinstromen, tot de beveiliging van Geert Wilders, is een college van een professor Maat, is met alle respect, is een futiliteit. En als je daar al bereid bent om je documenten geheim te houden, ik weet niet of je dat gezien hebt in de Kamer, ik heb het allemaal uitgeprint. En ik heb het laten zien wat we te lezen kregen. En toen we het echt zagen wat erin stond.
Wat hou je dan geheim als het er echt op aankomt? En volgens jou wordt er steeds meer geheim gehouden. Ja. Niet alleen in Den Haag, ook in Brussel. Niet alleen in Den Haag. Nou, in Den Haag willen jullie nog even kijken naar wat er gebeurde rondom de Teven-deal. Ik bedoel, het is nu zodanig dat Rutte het niet wist en al de mensen om hem heen wisten het. Ja, echt... Een TTIP, waar je alleen maar in een kamertje mocht zitten als Kamerlid om de stukken door te nemen. Maar daar mocht je volgens mij ook niks van kopiëren. Dat is een groot probleem aan het worden in de Europese documenten. Formeel gezien mogen wij alle documenten zien, maar mijn medewerkers niet. En die mogen ook geen aantekeningen maken. En dat is prima als het zo'n velletje A4 is. Het gaat om 1000 pagina's. Totaal onmogelijk. Dus daarmee heb je de controle onmogelijk gemaakt. In Europa is een aantal dingen die gewoon misgaan. En dat roep ik nu een aantal jaren. Op dit moment is de parlementair advocaat bezig om in kaart te brengen of de Nederlandse regering en de andere Europese regering zich wel aan de Europese verdragen houden in zaken openheid. Mijn inschatting is dat ze zich er totaal niet aan houden. Dat betekent, en waarom is het zo belangrijk, wetgeving wordt op dit moment gemaakt door de Europese Unie. En dat wordt door de commissie, de raad en het parlement. In de raad heeft dus de Nederlandse regering de Nederlandse stem. Normaal zou je verwachten dat al die documenten van tevoren openbaar zijn. Vergeet niet, het is wetgeving die rechtstreeks in Nederland doorwerkt. Dat is hier niet. Alles is limité, dus mag je het niet verspreiden. Maar je medewerkers mogen het zelfs niet? Die mogen het zelfs formeel nog niet lezen. Maar dat is toch... Dat gaat binnenkort veranderd worden erop gezeten hebt. Maar kijk, dit schaadt op twee niveaus de democratie. Op het eerste niveau waar het schaadt is dat jij op mij wilt stemmen of op weet ik, een van de andere 1000 kandidaten waarvoor ik bij de verkiezingen kunt stemmen. Dan wil je kunnen weten wat ik gecontroleerd heb bij de regering die een besluit neemt. Als die stukkenstroom geheim is, dan kun jij niet eens controleren of ik ze nou wel effectief gecontroleerd heb of niet. Dus op welke wijze kun je dan een keuze maken of je op de juiste kandidaat stemt. Maar zien we niet een patroon ontstaan? We zien het ook vanuit Amerika, dat eigenlijk elke wetswijziging of elke grote nieuwe wet die men probeert door te voeren, die wordt verpakt in een enorm dik pak papier. Hè? 600, 700, 800 pagina's. Waarbij er vaak de belangrijkste wijzigingen worden verborgen ergens op pagina 672. Ja. Parlementariërs krijgen maar beperkte tijd om dat tot zich te nemen. De medewerkers mogen het niet lezen. Waardoor eigenlijk het systeem is ingericht dat je als parlementariër gewoon niet kan weten wat er precies in die wet staat. Nou, dat is in Nederland nog niet het geval. Wetten die in Nederland worden aangenomen, kunnen wij in zijn geheel lezen. Maar in Brussel? Ik heb het nu even over de Nederlandse wetten. Dus in de Nederlandse Tweede Kamer kunnen de wetten in zijn geheel lezen. Ik denk wel dat er 80 of 100 jaar geleden beter gecontroleerd werd. Want dan werd in de commissie artikel voor artikel doorgenomen. Of elk artikel van de wet doet wat het doet. Nu hebben we in de Kamer altijd een plenair debat over de doelstelling van de wet delen. Nou, soms kun je de doelstelling van wetgeving in zijn geheel delen. Maar kan het nog wel zo zijn dat de manier waarop het is uitgewerkt gewoon niet goed werkt. Maar dit gaat over Nederlandse wetten. Maar als het dan gaat om internationale verdragen zoals TTIP... Wat gelukkig nu van tafel is. Daar lag, hoeveel pagina's was dat document? Dat weet ik niet meer uit mijn hoofd, maar het was enorm dik. En dat mocht je alleen zien in een apart kamertje. Ja. Je mocht er niks van kopiëren, fotograferen. Klopt, ja. Je medewerkers mochten dat niet zien. Die mochten sowieso niet bij. Nou, dat is het duidelijkste bewijs dat ze niet willen dat je al die pagina's goed kan bestuderen. Bij TTIP zit, dat is me nou net het verkeerde voorbeeld. En waarom? Omdat er onderhandeld werd. Als je onderhandelt met een andere partij en je publiceert de onderliggende stukken, dan moet je ook ophouden met internationale onderhandelingen. Want stel je voor dat jij volledig open kaart speelt naar... Dus ik bedoel, over die medewerkers wil ik het graag hebben. Ik denk dat het soms heel nuttig kan zijn dat een aantal van je medewerkers die hier in bedrijven zijn goed het lezen. Dus er is geen enkele reden waarom ze het niet zouden mogen. Ja. Maar als de vraag is, had elke tussentekst van TTIP en van CETA openbaar moeten zijn... Dan is het antwoord natuurlijk, als jij de tekst openbaar naar je parlement stuurt en zegt, mijn onderhandelingsinzet in de volgende ronde met de Amerikanen is de volgende, ja, dan kun je natuurlijk wel ophouden met je onderhandelingen. Dus nou, laat nou net handelsverdragen het moeilijke voorbeeld zijn, ja, waar er een reden is dat niet het hele onderhandelingsproces volledig transparant is. Dat is anders voor normale wetgeving. Daar kan wat meer openheid in en vooral wat in, overigens is de Europese Commissie, en ook het Europese parlement zijn een stuk opener. Het is vooral de Europese Raad, dat zijn de regeringsleiders, die onderling niet open zijn. Nou, waar is dat het meest klemmend op dit moment? Dat is het meest klemmend bij de Eurogroep. De Eurogroep heeft geen statuut. Dat betekent dat er ook geen besluiten genomen worden openbaarheid. Er is zelfs geen besluitprocedure, ze moeten alles bij unanimiteit doen.
Terwijl de belangsbesluiten daar worden genomen in de financiële crisis. En de meest, met de meeste financiële impact. Dit is het materiële budgetrecht wat je raakt van de Kamer. Kijk, we kunnen natuurlijk praten over of de groene draak te duur of niet te duur was. Ja. Maar materieel, weet je, waarschijnlijk was het als je niet oppast is het debat duurder dan het repareren van de groene draak. Dus materieel is het niet lang. Daar gaat het wel over. En daar moet echt vooruitgang gemaakt worden met het kunnen controleren. Het feit dat de bankenunie op dit moment er is, maar dat de Europese Rekenkamer het toezicht op de banken, waar gewoon twijfels over zijn of dat goed geregeld is, het niet het toezicht op de banken mag controleren, dus niet de banken zelf, maar of de Europese Centrale Bank het toezicht goed uitvoert, niet kan controleren, is een ernstig defect van die bankenunie. Zeker nu de Europese Centrale Bank aangegeven heeft, en ook de Rekenkamer, dat omdat ze te weinig mensen hebben, het bijna allemaal de lokale teams zijn die het doen. Dus het zijn de lokale Italiaanse teams die de Italiaanse banken controleren, waarvan wij wel vraagtekens hebben of ze echt zo solide zijn als in de officiële rapporten staat. Dus door steeds meer van de macht van Den Haag te verplaatsen naar Brussel, daarmee wordt de democratie eigenlijk steeds meer geschaad. Het ligt eraan op welke wijze je hem verplaatst. Ja, maar de voorbeelden die je nu geeft. De voorbeelden die ik nu is geef. Is een achteruitgang in de democratische beginselen, zou je bijna kunnen zeggen. In mate van openheid, wat ik zeg, kun je op het wetgevingsproces, wanneer het de commissie betreft, veel leren. Die publiceren groenboeken, witboeken, officiële inspraak. De inspraak wordt notabene verteld wie de inspraak geleverd heeft. Nou, zo open is onze regering nooit. Mm-hmm. Dus dat gedeelte is goed geregeld. Maar het gedeelte over de besluitvorming tussen de regeringen en de besluiten in de bankenunie en ding, daar is grote vooruitgang te boeken. En betere controle leidt in mijn ogen ook vaak gewoon tot betere wetgeving. Terwijl daar de belangrijkste zaken worden, in feite worden afgesproken, met de grootste gevolgen. Daar zitten zaken met grote impact, maar onderschat ook de impact van dingen van de interne markt en standaardiseringen niet. Die lijken vaak klein, maar hebben grote impact. En daar is de inspraak dus wel weer anders geregeld. Dus het hangt heel erg af waar je inzoomt. Maar nog iets bijvoorbeeld waar ik op dit moment mijn vinger niet goed achter kan krijgen, is dat er formeel een informeel netwerk ontstaan is van 27 EU-lidstaten, de 28 min Groot-Brittannië. Nou, dan heb je een nieuw gremium. In dat nieuwe gremium zijn geen regels afgesproken. En mag je weer van vooraf aan beginnen. Wat bespreekt u? Nou, Rutte die zegt maanden in de Kamer, we onderhandelen niet met de Britten totdat de Britten hun artikel 50 brief op tafel leggen en formeel uit de Unie stappen. Ik zeg, hey, dat snap ik. Dat er niet, nou, er wordt niet onderhandeld, maar er wordt wel gebeld. Hè? We kennen de grappen. Maar goed, daar kan ik me iets bij voorstellen. Maar die 27 lidstaten die zijn al maanden aan het onderhandelen over hun prioriteiten. Wie vindt wat belangrijk in die onderhandelingen? Want dan kon het wel eens niet synchroon lopen. Dus iedere keer zeg ik tegen Rutte, ik wil niet die onderhandeling met Groot-Brittannië nu controleren. Ik wil weten wat de inzet is. Want wat gebeurt er straks? Groot-Brittannië legt de brief op tafel. 5 dagen later krijgen we de formele inzet te horen in de EU27. Maar dan heeft u al lang verteld wat de Nederlandse inzet geweest is. En er is geen formele status van die EU27? Nee. Geen. Bijzonder. Die hele artikel 50 procedure is bijzonder. Ja. Ik bedoel, het zijn 3 regels in het verdrag. Ja. En die hele procedure is nogal onduidelijk. En hier laat zien dat als je iets. Kijk, de kieswet in Nederland is de langste wet die we hebben. Waarom? Omdat precies moet vastliggen wanneer je wat doet. Want stel je voor dat iemand het betwist, dan heb je gewoon een probleem. Want stel je voor dat de minister dan een besluit moet nemen. Ja. Hey, nee, dat kan de minister niet, want de minister is lid van een politieke partij die wel eens belang zou kunnen hebben dat het kwartje, de zetel, de een of de andere kant uitrolt bij een besluit. Bij die artikel 50 procedure zijn er een paar regels in het verdrag geweest die nooit uitgewerkt zijn. Dus het is al begonnen met een enorm aantal juristen die aan het uitwerken is. Wat betekent dat nu? Wat moet er gedaan worden? Stel je voor dat ze die brief op tafel leggen en de brief erin trekken. Mag dat? Wat moeten we met alle gemengde verdragen doen? Moeten we het Oekraïne-verdrag opnieuw ratificeren? Hebben we nog steeds geen officieel uitsluitsvlag? Wat verwacht je van Brexit? Wat de gevolgen gaan zijn dit jaar, volgend jaar? Hoe snel kan het allemaal geëffectueerd worden? Wat wil je geëffectueerd zien? Ik vind het schandalig dat de regeringen ten eerste al die, mensen tot inzet gemaakt hebben. Dus er zijn nu meer dan 3 miljoen burgers die daar wonen en 1,2 miljoen Britten die hier wonen. En tegen hun wordt op dit moment gezegd van wacht maar even. Ja, dat kan niet. Die mensen hebben gebruik gemaakt van hun recht om ergens anders te gaan wonen. En die zitten in een grote onzekerheid wat ze moeten met hun verdere leven. Ja. Scholen van de kinderen. Dat hadden ze al lang moeten regelen. Omdat
die mensen die hebben helemaal niet om vanwege de Brexit een spelletje gespeeld. Die hebben gewoon gebruik gemaakt van hun rechten. Nou hoop ik dat ze dat snel oplossen. Maar daarna komen hele lange onderhandelingen. Want voordat alles opgelost is, voordat we nieuwe verdragen hebben, voordat we een overgangsregime hebben. Sommige mensen hebben nog niet eens de hele lijst van dingen die opnieuw geregeld moeten worden. Maar voor wat voor oplossing pleit jij voor al die mensen, die miljoenen mensen die dat nu betreft? Overgangsrecht. Iedereen die het betreft mag blijven waar die zit. En voor de nieuwe gevallen kan Groot-Brittannië elke regelgeving doen die ze willen. Dus als je nu naar Groot-Brittannië verhuist, kan er een nieuw regime van je op toepassing verklaard worden. Maar zat je al voor het referendum daar? Het is een goede of je het referendum als datum moet nemen of de artikel 50 brief. Laat ze daar, dat is nog wel een lastige. Maar zat je er voor het referendum, mag je er blijven. Het interessante is dat zo'n clausule ook in het EEA-verdrag staat. Dat we bijvoorbeeld met Zwitserland en met een aantal andere landen, Noorwegen en IJsland hebben. Als men daaruit stapt, dan mogen de burgers die er gebruik van gemaakt hebben. Dat is het eerste probleem dat opgelost moet worden. En waarom is het zo belangrijk? Als jij zegt dat je als overheid voor je burgers bent en je weet dat met een besluit enige miljoenen burgers niet weten of ze kunnen blijven wonen en werken waar ze wonen en werken, dan kun je dat niet zeggen van, dat moet in de einddeal over 2 jaar zitten. En als het erin zit, want mensen moeten van tevoren weten, want gaan verder met hun leven. Als ze weten dat ze niet kunnen blijven, willen ze dat van tevoren enige tijd hebben. Dat hebben ze allemaal in goed vertrouwen gedaan. En daar, dat is ook de belangrijkste taak van de overheid. Wees betrouwbaar naar mensen toe, naar wie je een verwachting geeft. En verder, als ik het zo zie, ik ben Brexit-rapporteur namens de Kamer, dus ik ben bij de Britse regering geweest, maar ook in Ierland, Noord-Ierland, Schotland. Waarom vraag ik het je ook? En als je dan ziet dat vooral in Brussel en in Parijs, daar zijn we ook geweest, en neigingen waren om dan maar een zo hard mogelijk Brexit te hebben, dan zeg ik van, waar zijn we in beland? We hebben dus nu een betere deal gegeven aan Oekraïne en aan Turkije, omdat het daar de mensenrechten zou verbeteren. Nou, succes zou ik zo zeggen onder Erdogan met Turkije. Dan wij aan Groot-Brittannië zouden willen geven. Daarmee maak je de Unie ook voor ons een stukje onaantrekkelijker. Wij zaten natuurlijk het liefst in een Unie waarbij zowel Duitsland als Groot-Brittannië erin zit. Onze twee grote naaste en belangrijke buren. Maar je moet het ook niet willen. Voor ons is het ook economisch van groot belang dat er goede contacten en handel en alles met Groot-Brittannië blijft. Je noemde Erdogan. Hoe moeten we verder met Turkije? Ja, ze hadden nooit de vluchtelingendeel moeten mixen met ze hadden de vluchtelingendeel nooit moeten mixen met onderhandelingen over het lidmaatschap, met visumvrijstelling. Dus wat men nu gedaan heeft, Erdogan heeft het in de hout gegrepen. Heel slim van Erdogan. De Europese Unie, gewoon heel dom van de Europese Unie. De Europese Unie heeft lang gedacht dat je met soft power alles kunt doen. Mm-hmm. Om ons heen, of het nou Trump is, of het nou Poetin is, of Oekraïne het nou Erdogan is, of het nou Poroshenko is. Dat zijn geen zachte watjes. Nee. Wat je verder van ze vindt, het zijn alfamannetjes. Ja. En als je met alfamannetjes zegt van, als je het morgen beter doet, dan krijg je het vandaag al. Ja. Nou moet je met je kinderen van 2 eens proberen. Dan weet je dat je verwende kinderen krijgt. En het is ons buitenlands beleid geweest. Moet je niet doen. En hoe kunnen we nu terug? Hoe kunnen we dat repareren? Hoe kunnen we dat repareren? De situatie met Turkije. Met Turkije. Nou, zullen we eens beginnen met de afspraken die we hebben nakomen? Ik pleit er bijvoorbeeld al tijden voor van, we betalen elk jaar honderden miljoenen aan pre-toetredingssteun. Daar zouden we mee ophouden als het slechter zou gaan. Hoeveel slechter wou je net hebben? Ja. We betalen per jaar 23 miljoen aan de gevangenissen in Turkije. Ja? Terwijl je weet dat daar journalisten worden opgesloten en advocaten en wie dan ook. Nou, mag ik nog even over de mogelijke martelingen hebben? Die zijn daar verschrikkelijk. Maar we blijven betalen. Dus ik heb een brief geschreven. Timmermans die schrijft mij terug en zegt van, we hebben allerlei mechanismes. Ik zeg, maar wat gebeurt er nu? Nou, feitelijk niks. Daarna kon ik in de Raad van Europa, waar ik lid van ben, ook zijn collega-commissaris Haan, die daarvoor verantwoordelijk is, een vraag stellen. En zei van, op basis van de rapporten van de Raad van Europa over het anti-foltercomité besluiten we of we betalen. En ik zei van, na aandringen van ons is er een maand na de coup een grote missie geweest naar de 9 gevangenissen waarvan iedereen dacht dat daar de ergste dingen gebeurden, om te kijken wat daar gebeurt. Dus daar is een rapport over geschreven. Heeft u dat rapport mogen lezen van Turkije? Het antwoord is nee. Word je soms niet vreselijk kwaad?
Daar word ik vreselijk kwaad om. Want als je jezelf niet aan dit soort afspraken houdt... en als je dan niet gewoon een streep in het zand trekt en zegt... meneer Erdogan, we hadden hier afspraken, we betalen toch niet voor uw gevangenis. Maar word je hier feller en fanatieker door of word je op een gegeven moment moe ervan? Soms word ik moe. Maar dan ontmoet ik weer mensen die hier ontzettend veel last van gehad hebben. Ik heb dan spreek ik mijn collega's uit Turkije. Dan spreek ik met de oppositie in Azerbeidzjan. Waar wij, nou, je weet dat ik op dit moment de Raad van Europa... Speciaal rapporteur? Wat... Nou, in Azerbeidzjan is een ander probleem. Azerbeidzjan en Turkije werken natuurlijk nauw samen. En wat verwantschappen mag je een beetje vergelijken met Nederland, België als je wilt. En ook historie. En Azerbeidzjan heeft waarschijnlijk mijn voormalige fractievoorzitter voor miljoenen omgekocht om maar een stemming te hebben dat ze geen politieke gevangenen hadden, terwijl dat land... Groot Europees corruptieschandaal. Ja, en dat wilde constant geen onderzoek komen. En toen heb ik met 84 parlementariërs een open brief geschreven dat ik nu onderzoek wil hebben. Dat moet op 7 of 8 maart, moeten ze daar een besluit over nemen. En dat kan ook op dit moment hooggeplaatste politici in de hele Raad van Europa... Ook uit landen van waar je het niet verwacht, kan ik je verzekeren. Kan het snoeihard gaan raken. Er worden mensen, een hoop mensen heel erg nerveus in Brussel. In Straatsburg? Ja. Het zou kunnen. Maar ik bedoel, ik ben er niet voor hun gekozen. En het is soms net even iets gezellig daar. Maar je wordt niet gewaarschuwd van, ik zou die weg niet gaan. Daar ben je niet van onder indruk. Ik ben er niet altijd van onder de indruk als men mij dat soort waarschuwingen geeft. Meestal weet ik dan dat ik beet heb. Mm-hmm. En in dit geval, nou hebben we een Europa, hebben we afspraken gemaakt. En constant komen ze niet na. Maar als je tegen Turkije nog niks durft te doen, dan kun je geen enkel ander land... Hoe kun je nu Polen of Hongarije de les lezen zoals Timmermans dagelijks doet? Ja, trouwens met best wel een goede reden hoor. Als jij in Turkije zelf... gewoon naar de pijpen van Erdogan blijft dansen... terwijl er 100.000 mensen ontslagen zijn. Terwijl daar Turkse, Koerdische gebieden... soms met de grond toe gelijk gemaakt worden. Terwijl er steun vanuit Turkije geweest is... voor jihadistische bewegingen. Overigens ook vanuit andere landen. Dan, als je daar niks van zegt... dan zeggen die andere landen die aangepakt worden van... ja, maar wat is dit? En kunnen wij wat doen? Ja, daar kunnen wij wel degelijk wat tegen doen. Wij laten toch ook veel te gemakkelijk toe dat... waarom hebben wij het hoofd van de Diyanet, dat is het ministerie van geloofszaken in Turkije, in Nederland, waarom hebben we die diplomatieke status, waarom gaven we die diplomatieke status? We hebben hier in Nederland scheiding van kerk en staat. En hier mogen vanuit de diplomaten, mogen de Turks-Nederlandse moskeeën aangestuurd worden met vrijdagpreken en wat dan ook. Maar hoe komt het dat het beeld ontstaat dat je een van de hele weinige Kamerleden bent die ja, de moed heeft en de energie om keer op keer dit soort dingen weer ter discussie te stellen? En waarom horen we niet 150 van dit soort mensen in Nederland? Nou, ik heb als enige van 150 het mandaat gekregen door die voorkeurstemmen. Dat leverde mij ook ontzettend veel extra ruimte op. Ik wil ook daar... Ik vind ook die onafhankelijkheid ontzettend belangrijk. B, ik heb je gezegd, het heeft mij 10 jaar geduurd voor ik deze rol kon pakken. Mm-hmm. Dus het kost ook gewoon tijd om te begrijpen hoe je kunt controleren. Een heel sterk rechtvaardigheidsbesef. Misschien is dat vanuit de opvoeding bijgebracht. Van jongens, je zit daar met een opdracht en een taak. En die ga je dan ook maar eens uitvoeren. En als je zoveel steun hebt, zo'n sterke achterban en je zo sterk profileert... dan zou je ook helemaal zelfstandig kunnen gaan. En je eigen... zijn een hoop mensen die voorgegaan in Den Haag. Nou, en dat is precies een van de grootste problemen in Den Haag. Ik bedoel, ik ga er niet over of we 3 of 7 partijen in het parlement moeten hebben. Maar jongens, als we er straks 15 of 20 hebben na de volgende verkiezingen met een bak afsplitsing daarna... Dan... Je maakt je zorgen erover omdat er steeds meer kwaliteit daarmee ook verdwijnt. Hè? Al die kleine fracties, die kunnen niet de specialisten hebben. Nou ja, ik bedoel, er zijn best goede kleine fracties. Ik denk dat de ChristenUnie hele goede specialisten in huis heeft. Dus ik bedoel, ik zeg niet dat ze niet in kleine fracties kunnen zitten. Maar in zijn algemeenheid is het... Als je echt wilt controleren, dan doet Nederland het niet goed omdat de fracties te klein zijn... en dat er te veel regeringsmacht is. De meeste fracties hebben minder leden dan de leden. Er is geen oppositiefractie die tenminste net zo groot is... als het aantal leden dat aantal ministers en staatssecretarissen samen. Dat betekent dat een gemiddeld oppositiekamerlid vanuit zijn rol... 1, 2 of 3 bewindspersonen moet controleren met het hele apparaat erachter. Ah, dat is zo'n ongelijke strijd. Daar heb je werkelijk geen idee van. Met alle slimmigheden en de antwoorden, met omzeiltechnieken, met alles wat daarbij hoort.
Ik denk dat voor een slagvaardig parlement het heel prettig zou zijn als er wat grotere, fracties zijn. Van welke kleine nieuwe splinter zou je het leuk vinden als ze wel in de Kamer kwamen? Als nieuw geluid? Als nieuw geluid? Ja, want... Wie heeft je sympathie? Van de nieuwe... Nou, ik vind het sowieso knap van mensen dat ze de politieke partij kunnen opzetten, leden kunnen krijgen, bijeenkomsten kunnen organiseren. Want iedereen doet alsof het heel gemakkelijk is. Dat vind ik bijvoorbeeld bij Forum voor Democratie. Vind ik... Hè, ik ben niet met ze... voor de helderheid, het is niet mee eens. Maar ik vind het knap dat ze een paar duizend leden weten te genereren. Discussieavonden weten te organiseren. Mensen aan zich weten te binden, ook een gevarieerde lijst in alle eerlijkheid. Nou ja, dan denk ik van joh. Heb je respect voor? Daar heb ik, dat ze dat doen, heb ik respect voor. En hoe belangrijk is dat voor de democratie? Nou, het is heel belangrijk voor democratie dat je een open democratie hebt. Dat een partij als D66 op een gegeven moment kon opspringen. Dus geen hogere kiesdrempels. Want je hebt ook al eens gezegd, we zouden misschien het kiesstelsel anders moeten inrichten. Maar dan niet hogere kiesdrempels om te voorkomen dat dit soort partijen toegang krijgen tot... De vraag is, op het moment dat de drempel wat hoger ligt, heb je niet te maken met 10 nieuwe toetreders, maar met 1 of 2 die het proberen. In Duitsland is op een gegeven moment... Dus daar zou je wel voor zijn? Voor een vorm van toetredingsdrempel ben ik wel. En dan ligt het heel erg aan waar. We hebben in ons verkiezingsprogramma niet per ongeluk 2% staan. Kijk, dat 10% wat ze in Turkije hebben, is echt een manier om ervoor te zorgen dat er nooit iemand doorkomt. 5% in Duitsland is wat aan de hoge kant. Maar zelfs daar komt een AfD erdoor, verdwijnt een FDP. Die linker is ooit opgekomen met een combinatie. Dus 2%, dat is 2% voor jullie? Dat lijkt een redelijk iets. En een andere zonder ook dat je bepaalde groeperingen niet vertegenwoordigd kunt laten zijn in de Kamer. Dat blijft een ding. Maar een vorm van een barrière. Het andere wat we natuurlijk gewoon heel lang niet gedaan hebben. Dus het enige parlement ter wereld waarbij al die kleine sprinters net zoveel spreektijd hebben als de grote partij. Ja. Dus dan heb je een overleg waarbij Marianne Thieme net zoveel spreektijd heeft als Ton Elias. Maar ja, Ton Elias spreekt namens 41 VVD'ers en Marianne Thieme namens 2 leden van de Partij voor de Dieren. Ook bij wetgeving mag je onbeperkt inschrijven. Iedereen mag een amendement indienen. Je kunt allemaal een initiatief wetsvoorstel indienen. Dus dat is aan het lid klein dat afgesplitst is, heeft nogal wat van die dingen gedaan en heel veel plenaire tijd gebruikt. Ja, er is geen enkel ander parlement in de wereld dat zoveel spreekrechten... Ik ben er overigens niet voor om die spreekrechten te ontnemen. Hè? Dus ik moet iemand niet monddood willen maken. Maar je moet het handiger, efficiënter in gaan richten. Nou, efficiënter. Misschien is het wel beter dat bepaalde rechten ook iets samenhangen met de hoeveelheid mensen die jij vertegenwoordigt uit de laatste verkiezingen. Daar is helemaal niks ondemocratisch aan. Dat wordt nu langzaam gedaan, hè? Dus dat gaat wel een stukje de goede kant op. Tot slot, we staan in de vooravond van de verkiezingen. CDA zou best in een nieuwe coalitie terecht kunnen komen. Jij staat op plek 4. Liever bewindspersoon of Kamerlid in de volgende situatie? Je blijkt nu wel een Haagse verslaggever, Willem. Toch wel knap dat je dat bereikt vandaag. Ik ben kandidaat volksvertegenwoordiger. Dat betekent... Nee, goed, laten we het niet lang omheen draaien. Volgens mij zou je best wel graag gewoon Kamerlid willen blijven. Ik voel dat niet als straf. Dat is het gekke wat iedere keer uit die vraag eigenlijk eronder ligt. Dat een Kamerlid zodanig inferieur zou zijn als functie, als staatssecretaris of minister, dat er 150 Kamerleden zijn die niks willen dan zo snel mogelijk een sprintje trekken richting vak K om daar zo lang mogelijk op het plusje te blijven plakken. Dat is nou net een van de grootste essentiële problemen met onze democratie. Een goede democratie functioneert als je een goede vertegenwoordigde Kamer hebt. Nou, en ik vind dat geen straf. Sterker nog, ik vind het een groot voorrecht dat ik dat al 13 jaar heb mogen doen. Ja, maar, je kan ook zeggen bijvoorbeeld, ik blijf in de Kamer, wat er ook gebeurt. Ik ben zelf erin geïnteresseerd. Of in ik in de Kamer blijf, niet... wat er gebeurt. Ja. Nou ja, kijk, dat vind ik... Dat is een stap te ver. Dat is een enorm statement. Ik geef... Ik voel me prettig om in de Kamer te blijven. Ja. En ik heb dat is ook de afweging die ik gemaakt heb. Ik ga op de lijst staan. Oké, Pieter, ben je dan beschikbaar om de komende 4 jaar, of hoe lang het ook duurt, in die Kamer te zitten? En het antwoord is volmondig ja. Maar trekt Brussel toch ook niet enorm? Je komt daar steeds vaker, je krijgt ook steeds belangrijke rol. De kans is natuurlijk toch ook heel groot dat jij ooit in Brussel in een
belangrijke functie terecht gaat komen? Nou, of het trekt, dat weet ik niet. Kijk, voel je dat thuis? Niet overal, nee. Nee, ik denk dat het juist een van de grote problemen is dat een gedeelte van de Europese Unie op dit moment te weinig contact heeft met de bevolkingen in Europa. En dat men ervan uitgaat dat het een soort homogeen Europa is waarvan zij de legitieme vertegenwoordiger zijn. Die problemen die we in Nederland al zien, waarbij het lastig is om, en soms ook lastig voor een parlementslid om te communiceren met je eigen achterban. Die zijn in Brussel nog wat groter. Ja, ik heb ook een vrouw en kinderen en wonen fijn in Twente. Dus dit past goed. Dit past heel goed. Dat is ook waarom ik heel bewust hiervoor gekozen heb. Tot slot nog kort. Er zijn ook wel mensen die mij destijds overigens allerlei hints gegeven hebben dat ik met de laatste Europese verkiezingen op de lijst zou moeten gaan staan. Ik heb daar niet eens lang over nagedacht. Moet ik dat nou doen? Het antwoord is Maak je zorgen over de Europese relatie met Amerika nu Trump daar aan de macht is? Ik maak me sowieso zorgen om de positie van Europa. Trump is een mooie wake-up call. Maar Europa kwijnt demografisch volstrekt weg. We hebben migranten nodig, hè, zeggen de Duitsers. Nou, de Duitsers hebben natuurlijk een zodanig laag geboortecijfer. En de Italianen ook. En de Zweden en de Nederlanders? Nee, de Zweden, de Fransen en de Nederlanders hebben een geboortecijfer dat rond de 2 ligt. Okay. Juist de Italianen, de Duitsers, en tot zekere hoogte de Spanjaarden, hebben een veel lager geboortecijfer. En dat betekent dat dat het aantal geboortes daar honderdduizenden lager is per jaar dan het in de jaren 60 en 70 was. En dat leidt tot een snelle bevolkingskrimp. Als je daarbij optelt dat er een enorme grote explosie, vooral in het Midden-Oosten en Noord-Afrika, nog aan de gang is, hebben we nog maar het begin gezien van de migratiedruk die gaat ontstaan. Het feit dat hier niet eens over nagedacht wordt, of er niet open over gepraat wordt, dat wat voor problemen dit kan geven en hoe we daarmee willen omgaan, dat vind ik toch wel een gemis van de politiek. Ik heb Herman Wijfels hier aan tafel gehad en die sprak over een geheim rapport wat binnen de VN circuleerde. Dat er in 2050 1 miljard mensen in de wereld op de vlucht of economisch als vluchteling in beweging zouden kunnen zijn. Daar word je bang van als je dat zo zijn. Nou ja, in Afrika zijn op dit moment voor het eerst sinds jaren weer een aantal hongersnoden waar totaal geen aandacht voor is. ISIS zit niet alleen in Syrië en Irak, maar een groep als Boko Haram in Nigeria vrij groot. Waar overigens, even of het zwerkert, voor het eerst sinds de jaren 40 doen Nederlanders mee aan genocide. Dat lijkt er helemaal niet te leven, dat kan. Daar kan ik me dus heel erg over. Hoezo doet Nederland mee aan genocide? Er zijn honderden Nederlanders die zich aangesloten hebben bij jihadistische organisaties in Syrië en Irak. Die mensen die zijn daar echt geen broodjes aan het bakken, hoor. Nee, oké, maar doet Nederland dan mee? Nee. Nederlanders. Dat is om je ogen uit de kop te schamen. Ja. Ik bedoel, en als ze terugkomen. Als jij met jouw mooie auto hier een paar kilometer te hard rijdt en je betaalt je boete maar lang genoeg niet, dan eindig je in de gevangenis. Als mensen terugkeren van een organisatie die publiekelijk zegt dat zij christenen, jezidis en andersdenkende moslims en andere minderheden vermoord, onthoofd, kruisigt, verdrinkt, vrouwen in slavernij drijft, verkoopt op slavenmarkten, dan hebben we heel lang gedacht dat we het over reïntegratie moesten hebben? Get alive. Ik heb samen met een aantal politici ook aangifte gedaan met het internationaal strafhof dat deze mensen voor genocide vervolgd moeten worden. Dat kan. Het is dus niet zo dat we een premier moeten hebben die zegt van laat die mensen zich daar maar opblazen. Stel je voor dat de premier van Syrië of Irak zou zeggen laat die gekke Syriërs of Irakezen zich maar in Amsterdam of Enschede opblazen. De wereld zou te klein zijn. Nee, wij moeten ervoor zorgen dat die daar niet meedoen. En wij dienen deze mensen snoeihard te straffen. Als je mensen voor de zwaarste misdrijf, namelijk uitmoorden van volkeren, niet straft, is die internationale rechtsorde weg. En als je het geen probleem vindt voor Syrië en Irak, omdat je het een ver van mijn bedshow vindt, vind het dan een probleem voor Arnhem
of voor Gouda of voor Amsterdam. Want deze mensen komen terug en zijn dan een reëel probleem. Hebben daar geleerd, zijn daar geestelijk nog verder verstrikt geraakt in een ideologie waar je niet in wilt zitten. Hebben ervaring opgedaan met hoe je moordpartijen organiseert. Get alive, dat je daar wat tegen moet doen. En dat heb ik wel een stukje gemist hier in Nederland. En dat is ook de reden waarom ik me in de Raad van Europa ingezet heb, dat als genocide erkend wordt. Niet omdat dat woord zo belangrijk is, maar omdat het dan de verplichting is om er iets aan te doen. Wanneer verwacht je dat dat gebeurt? Dat is gebeurd, maar het heeft tot weinig actie geleid. Okay. Daarom hebben we die aangifte ook met een aantal mensen gedaan. Tegen specifieke uitreizigers. Die in onze ogen niet altijd hard genoeg aangepakt worden. En dat is dus, als je vraagt van wat is er nou belangrijk in het verlies aan vertrouwen in de rechtsstaat, dan is het dat de mensen die de zwaarste misdrijven begaan, gestraft worden. Want als deze mens niet gestraft wordt en jij betaalt je btw-aangifte weer een paar dagen te laat en je krijgt wel een boete van de Belastingdienst, dan denk jij van, voor wie is die staat? Dankjewel voor dit gesprek. Graag gedaan.